In het gemeentehuis van Beuningen werd Daphne Bergman vrijdagmiddag als nieuwe burgemeester geïnstalleerd. Bij een open raadsvergadering waren diverse wethouders en burgemeesters aanwezig om getuigen te zijn van haar beëdiging. En daarbij begon haar taak als burgemeester. Als burgemeester ben je voor alle inwoners. Hè? Dus ik zal zeggen, ik wil graag de burgermoeder zijn, zoals dat heet, voor alle inwoners. Wat ook heel belangrijk is, ik ben voorzitter van de raad en van het college, dat wij er gewoon de goede besluiten nemen voor de gemeente Beuningen. Ja, en daar zie je als burgemeester wel een beetje op toe. Ik ga niet meer over de inhoud, zoals de wethouders, maar ik moet gewoon zorgen dat alle besluitvorming goed loopt in de gemeente Beuningen. Bergman vervult sinds een jaar al de rol als waarnemend burgemeester in de gemeente Beuningen. Maar nu krijgt ze de officiële titel als burgemeester. Dat proces duurde bij haar langer dan gebruikelijk. Een burgemeesterbenoeming duurt meestal 5 tot 6 maanden. Maar ik werd waarnemer vlak voor de gemeenteraadsverkiezingen. Een oude raad kan natuurlijk niet een nieuwe burgemeester kiezen voor de nieuwe raadsleden. Dus ja, dan moet je toch ook wachten tot de verkiezingen zijn geweest en de nieuwe raad is geïnstalleerd. Ja, en dan voor je het weet zit je een jaartje hier. Er verandert niet heel veel, want het beleid wat ik ingezet heb, zet ik door. Maar wat je nu wel kan doen, als je een jaar hebt, kan je natuurlijk niet voortbouwen op een aantal dossiers. En nu je 6 jaar hebt, ja, dan heb je ook de tijd om de juiste dingen te doen. Maar ook om de inwoners. Ik heb al heel veel inwoners ontmoet. Maar nu krijg je ook de tijd om elkaar beter te leren kennen. Nou, dat is natuurlijk heel mooi om in die 6 jaar dat te gaan doen. Bergman woont nog niet in Beuningen. Als burgemeester is ze wettelijk verplicht om zich naar de gemeente te verplaatsen. Ze is echter van mening dat je dat als burgemeester ook moet willen. Nou ja, ik zit nu elke 3 dagen op Funda. Dus straks wordt dat elke dag, want ook in Beuningen is de huizenmarkt staat onder druk. Dus alles gaat snel verkocht worden. Maar ik ga gewoon iets leuks vinden. Dat komt helemaal goed. Dus dit jaar is het plan om te gaan verhuizen. Maar we moeten wel eerst even een huis kopen. Dus daar ben ik nu druk mee bezig.